Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao bevindt zich momenteel in een politiek instabiele situatie en daarom is het beter om nieuwe verkiezingen te organiseren en zo de bevolking te vragen om zich over onze politieke toekomst uit te spreken. Dat zegt parlementariër Merlin Moses vandaag in de Extra. Moses zegt niet geïnteresseerd te zijn om de coalitie te ondersteunen nu ze geen meerderheid meer heeft in het parlement. Zoals bekend heeft Reinox Kalmes van de partij PIN zijn steun aan de coalitie ingetrokken en moet de PAR nog een zetel invullen. Daarmee zijn er maar 10 statenleden die de huidige coalitie steunen. Ook de Extra schrijft erom vandaag in een redactioneel commentaar dat verkiezingen de beste oplossing zijn. Statenlid Reinox Kalmes, die afgelopen zaterdag zijn steun introk voor de partij PIN en gisteren de steun voor de coalitie heeft ingetrokken, geeft toch geen persconferentie. De uitnodiging was gisteren de deur uitgegaan voor een persconferentie op dinsdagochtend, maar in de nacht van maandag op dinsdag heeft Kalmes laten weten dat er ontwikkelingen zijn waardoor hij toch ervan af heeft gezien om een persconferentie te organiseren. Volgens de leider van de politieke partij MFK, Kilmar Pik-Pisas, moet er snel duidelijkheid komen over de steun die de regering Ruggenaat nog heeft in het parlement. Is er geen meerderheid, dan moet de regering opstappen en plaatsmaken voor een crisiskabinet, aldus Pisas. Hij is gisteren op bezoek geweest bij de gouverneur om te praten over de situatie. De MFK heeft gisteravond een spoedvergadering gevraagd om die huidige politieke situatie in het parlement zo snel mogelijk te bespreken. Minister-president Eugène Ruggenaat is gisteren ook op bezoek geweest bij de gouverneur. Na afloop zei hij tegen de aanwezige pers dat we nu meer dan ooit stabiliteit nodig hebben in het land. Dat is volgens hem ook de reden dat hij minister Camelia Reumer heeft gevraagd nog een week aan te blijven als minister van Volksgezondheid. Zodat ze alle tijd heeft om het dossier goed te kunnen overdragen aan Zita Jezus Leitu volgende week. Volgens epidemioloog Issy Gerstenbloed zal Curaçao voorlopig niet de grenzen met Amerika openen. Dat zei hij gisteren tijdens een speciale videoboodschap. Hij noemt het risico daarvoor te groot. Wel zal Curaçao voorlopig de grenzen openhouden met Aruba. Tot nu toe zijn alle nieuwe coronagevallen op dat eiland tijdig ontdekt. De open grenzen met Aruba vormen geen onnodig groot risico voor Curaçao, aldus Gerstenbloed. Een crash aan de Ceylonweg is gisteren helemaal uitgebrand. De brandweer was er op tijd bij, maar kon niet voorkomen dat het pand flinke schade heeft opgelopen. De brandweer zegt na eerste onderzoek tot de conclusie te zijn gekomen dat de brand is aangestoken. Er zal nog meer onderzoek volgen. De helikopter van Defensie die zondag neerstortte bij Aruba is gezonken, dat heeft Defensie gemeld. 2 van de 4 drijflichamen, dat zijn een soort ballonnen die het voertuig op de wateroppervlakte hielden, zijn geknapt. Defensie gaat de positie van het gezonken toestel vastleggen. Er werd al gevreesd dat de helikopter zou zinken. Het bergen verliepen erg moeizaam door hoge golven en windkracht 7. De NH-90 met in totaal 4 personen aan boord stortte zondag neer toen het onderweg was naar het marineschip Zijne Majesteit Groningen. Daarbij kwamen 2 inzittenden om. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.